Yahoo, Cadochicó, com o Deporte. O futebolista brasileiro Brandao Cotonga para Bastia a castigo de luna será e de 50 milhões para motivo de dar Thiago Motta de Paris Saint-Germain cabeça e quebra sua niche de na caminha para Camerim. Federação de Futebol Francesa traz Brandao para 6 lunas, assim até na fevereiro Brandao ponga back com seu clube Bastia. E Leston de Tennis está seguindo a Aeropro na San Nicolás e pronto cancha na lugar de renovar. Constante sigue positivo com Leston de Tennis e Tennis em geral na Aeropro na San Nicolás. Mucha gente tomando Leston hope na série por miracle tanto de damas como caballeros. Aeropro tem jogador aan alto arriba ranking die ALTB. Zeker, we zijn met heel grote plannen bezig. Dat we volgend jaar heel sterk komen, Aeropro. Interesse, hoe is het hier? Heel goed, heel goed. Heel veel enthousiasme. We moeten nog alleen maar richtlijnen naar de wedstrijden, maar we zijn heel enthousiast. Ze doen mee, doen ze mee aan toernooien? Ja, ze doen allemaal mee. Ze zijn tweede en derde op de ranglijst bij de meisjes, onder 14. En Shaquem heb je ook nog, die toch ook redelijk goed doet. Komt in de semifinals. Ja. Maar ze werken hard bij elke trainer, ze komen werken zo hard? Ja, zeker. Ze zijn steeds positiever bezig. En we hebben nou conditietraining ook erbij, dus het wordt steeds beter bij hun. Dus we zijn afkomende tennisspelers. Talenten. Ja. Ja. En ze krijgen speciale conditietraining? Ze krijgen speciale conditietraining, omdat het is nodig. Ja, weet je, de spelers zijn vrij zwak en lichamelijk, dus we willen nou dat ze steeds beter worden. En nou weer gaan winnen in het buitenland. Hè? Ja. En hoeveel maal per week komen ze trainen en ook de conditietrainer? Ze komen 3 keer per week, 2 uren zijn ze bezig en in het weekend spelen ze wedstrijdjes. Wedstrijden. En conditietraining ook? Conditietraining ook erbij. 3 maal per week? 3 maal per week. Ja, en je ziet er vooruitgang van al die spelers? Zeer zeker. We zijn heel goed bezig en dat zeg ik, volgend jaar wordt het zeer zeker dat we een paar goede kampioenen hebben. Ze moeten zeker oppassen met Aeropro. Ja. Dan zou het nummer 1 op de ranking. We gaan zeker op nummer 1 komen op de ranking. Alles gaat goed hierboven met ja, we worden steeds beter. We hebben net de lampen gedaan, opnieuw geschilderd. Dus december gaan we de banen doen. Dus tennis gaat weer vooruit hier. Kijk dan naar Aeropro y información que nos acaba de recibir que Aruba logra otro oro de un gran centro americano y del Caribe. Hay información que acaba de recibir para nosotros.